Comité juster bereid om die ton goud te verliezen. Wat gaat het geweldig. Wat is het hier mooi in de baai op Alemmer. Wat is hier mooi zien. Wat is het hier een geweldige energie. Ja! Een moderne, een fantastische energielandschap. Aan de ene kant zie je de windmolen. Hey, kijk hem! Die staan met de urkers voor de hassers. Nou kan net een mooie plek. Als je urker bent, dan zul je niet mogen voor je gek. Nou, een gekke urker is het mooiste wat er bestaat. En dan hebben we hier van Zimmer zonneboten. Die trouwen op een zinnen. We kunnen niet meer praten, we kunnen niet meer praten. Ja, iedereen bij. Wat vliegen ze erop hebben? Er weer een Turkse zonneboot, die is bijhouden, die hoort op. En aan de andere kant hing het Woude Kanaal. Als al energie, maar je Nou ja, ik weet niet wat hoe hard, maar hij moet praten. En dan hebben we Jongen en Juster. Prachtige zielerij. En dames en heren, ik moet er graag even aanwezig. Je hebt de hele wereld hij sport. Dag en nacht in de sport voor. We zitten nu met de denken door de Glemster held Epke Zonderland. Hoe komt het met Epke? Epke zal in september trouwen. Ik zal hem even helpen. En vroeger, toen wij trouwen, zouden mag je vingerbrukken voordat je trouwt iemand. Nou, net zo raar, hè? Dat hoef je net te vertellen. Die is al lang keuze in het Hij had ik wel humor klaar. En dan heb je een blessure vinger. En dan toch een rechtstok, dan ben je echt te dik. Ik vind mooi, ja. Dan ga je nog van die Ja, andere die super helemaal dronken dat ze de finale hebben. Nou, die moet aan boord van Grauwse Schutje, want daar gaan ze wel op mij varen. En dat wil ik ze niet vertellen. Juri van Gelder is welkom op het Grauwse Schutje. Even een applaus voor Grauw, helemaal fantastisch. Maar niet de men. De Lemmer. De zon meer wat onderbroeken daar wordt. Hij heeft niet verteld. En de haas en weet ik wel wat. Huppakee, we hebben die onderbroeken. Nou, die komen daar al gedaan. Maar niet de men, de Lemmer is de mooiste baai. En de hele dag wil al die oren sporten ervoor.